Mokhtar. Zo, dat is open huis. Mokhtar, en het is bijna meteen gebeurd voor de 1-3. Het ligt ook weer redelijk open. Daar is Kus. Die kan gaan voor 1-5. Die kapt eerst. Schiet dan, maar de redding is vrij van Jeuyes. Goed gepakt door de keeper van de Graafschap. Dan komt Brenet te laat, zou je zeggen. Toch houdt hij daar de hele boel op. En maakt hij het af voor 3-0. Jeuyes voorkomt die goal. Josefsson gaat echt de verkeerde kant op. Leemans en Vloed dan. En weer is het Jeuyes. Die de Graafschap in deze fase van de wedstrijd. Die is natuurlijk fris. Noor. En Jeuyes houdt er ook veel uit in deze wedstrijd. Een hoofdrol voor beide keepers. Dat zeker. Het verschil van 1 uit te breiden. Dan is het uiteraard echt gedaan. En Van Hieft onderneemt hier een poging om die derde goal te maken. En was